Ja, en ziet je deze penning? Dit is de Goldjes-penning en dit is eigenlijk de kroon op het werk van de archeoloog die hier bij mij aangeschoven is. En dat heeft alles te maken met het Floriade-terrein. Welkom, fijn dat je er hier zit, Xavier van Dijk. Xavier, archeoloog, dat is eigenlijk historische vondsten, hè? Maar er kunt toch heel veel meer bekijken. Wat hield het eigenlijk allemaal in? Het is eigenlijk van alles waard. Het is beginnend met een bekijken van kaartje, bureauonderzoek. Wat voor landschap is het waar ik in bezig ben? Wat voor vondsten zijn er al bekend? Zijn de historische bronnen over bekend? Maar daarneven is er daar inderdaad ook een hele hoop veldwerk. Zelf doen van onderzoek, akkers, aanvloer, noorspeur op vondsten, veulsteentjes, scherven, aardewerk, de begroting, al de buien die zijn teruggekapt. Dus heel veel facetten die in archeologisch onderzoek samenkomen. En dat maakt het ook zo leuk omdat het juist zo divers is. Ja, wie bepaalt wat je gaat zoeken? Doet je dat zelf? Nee, een jaar of 15 geleden denk ik is de archeologische markt geprivatiseerd. Dus die bedrijven die zien ontstaan, die eigenlijk in het gat zien gedoken wat de Rijksdienst heeft achtergelaten. En die bedrijven die doen onderzoek in opdracht van. Dat kunnen overheden zien, rijksoverheden, provinciale overheden, gemeentes. Bouwprojecten, noem allemaal maar op. Dus hier ligt divers. Ja, het is toch een heel bijzonder vak, hè? Wie is het ooit bij je begonnen? Het is begonnen toen ik een jaar of 6, 7, 8 was, denk ik iets. Toen vond mijn pap met schoefelen in een tuin en een pielpunt. En toen nam ik mij naar de school, naar de lagere school, naar mijn leraar. En die wist niet zo goed, ja, hij wist wel dat het een pielpunt was, maar hoe oud die was, dat wist je niet. Dus dat bleef zo'n beetje sluimeren. En op de middelbare school heb ik hem meegenomen naar mijn geschiedenisleraar op de eerste klas, op de brugklas waar staat. En die zei, ja, dat is een pielpunt uit de stientijd en is waarschijnlijk ongeveer zo en zo oud. En daar is het eigenlijk mee begonnen, maar het bleef nog steeds sluimeren. En ik heb er toen echt voor mij gedaan tijdens mijn puberteit tot ik een jaar of 15 was. Toen drukte ze ons op het hart in Venlo op de middelbare school om toch maar vooral eens na te gaan denken over de bovenbouw, wat voor richting ze gaan doen, de alfa of de beta kant. En eventueel voor een vervolgopleiding. En toen ik 18 was, ben ik prehistorie gaan studeren in Leiden. Aha. Nou, nu doe je dat al een aantal jaren heel erg succesvol. Want dit is toch echt de Kronenberg, hè? De Goldjes-penning. Ja, dat is wel echt een beloning voor het werk wat het verzet op het Floriade-terrein. Ja. Wij kregen zo'n penning. Immers die zich bijzonder inzet voor het behoud van cultureel erfgoed, geschiedenis, dat soort zaken. Ja, want hier heb heel veel betekend dan, hè, voor het Floriade-terrein. Hier heb onderzoek doorgedaan. Ja, klopt. Waarom wordt er eigenlijk altijd voor een Floriade archeologisch onderzoek gedaan? De Floriade vindt plaats in een gebied waar het tot voor een paar jaar geleden eigenlijk landbouwgebied was, waar ook heel veel bos leed. En die bestemming die zou dus veranderen van landbouwgebied naar industriegebied, weliswaar open industrie met heel veel terreinen waar extensieve industrie is. Maar ze even goed veranderen en met die verandering kan heel veel bodemingrepen gepaard, allerhande grootschalige ontwikkelingen. En daarom is het onderzoek nodig geweest. Ja, maar je hebt veel meer gedaan dan normaal. Dat is ook de reden waarom dat je deze penning hebt gekregen. Wat houden we weer moeten missen als je niet zo ontzettend veel werk uit verricht? Een hartstikke leuk verhaal. Het is een gebied waar al duizenden jaren lang mensen wonen, die daar hebben gewoond, gewerkt. Dus die mensen doen het gewoon. Er is een prehistorisch graafveld. In de middeleeuwen is het weer op allerhande manieren gebruikt. Families hebben er gewoond. En nog over families hebt, dan wordt het een beetje persoonlijk. Mijn eigen moeder die komt van het terrein af. Als je zegt, het terrein heeft heel veel voor u betekend. Die is er opgegroeid inderdaad. En ik ging er altijd naar opa en oma vroeger toen ik nog zo'n klein mannetje was. En dan komt er later, 20 jaar, 30 jaar later, komt er als onderzoeker in het terrein terug. En na een half jaar zetten van grondboringen, afspuren van akkers en het kijken naar de vegetatie en hoe het in elkaar zit. Vallen langzaam een aantal facetten vallen op zijn plek. En hij is iets van, wacht eens even, verdomd. Je zit in een landschap waar een hartstikke leuk verhaal in zit. En dat verhaal, dat wordt met allerhande details wordt dat ingevuld. En ik heb
de laatste 8 jaar heb ik allerhande details boven water gekregen en getoverd. Zit je daar 8 jaar mee bezig geweest? Al vanaf de winter 2003, 2004 is het eerste onderzoek geweest met een paar collega's. Toen dat onderzoek af was, toen was zo'n beetje het algemene raamwerk van het verhaal, dat was al zo'n beetje bekend. Maar ja, ik werd er zo door getroffen en door gegrepen. Door dat verhaal, ook voor een stuk omdat ik mijn eigen wortelstof voor een stuk zie liggen. Dat ik zoiets zei van, ja, dit smaakt wel naar meer en ik wil toch beter nog meer weten wat die verder in de grond zit. En zoveel mogelijk informatie erover vergaren. Een paar collega's zeiden al van, de meeste archeologen hebben op een gegeven moment toch wel iets van een allermooiste vondst. Maar dan zien ze 40, 50, 60 in mijn carrière ergens. En ik was net 30. Ze zeiden al van, stop maar, dit is uw hoogtepunt op archeologisch terrein. Beter als dit wel het nee. Stop maar ik ben gewoon doorgegaan omdat ik het leuk vind. En allerhande details kwamen boven water. Zoals? Op een gegeven moment zei een oom van mij, mijn vader, mijn opa, die had een schoolkelder aan de boerderij zelf. Mm-hmm. Maar de boete in de bus was ook nog in de schoolkelder. En ik weet niet meer precies wat in loog ongeveer door en door. En ik heb weer geschoold en ik kreeg chocola van de Tommy's en de soort zilverpapier en alle andere dingen. Dat had ik zoiets van, het stuurt toch wel eens leuk zijn om dat ding te gaan zoeken en te vinden misschien wel. En gevonden dus? En gevonden, ja. Van zo'n leuk detail bijvoorbeeld. Dus ik heb een aantal vondsten gedaan, een paar granaatscherven. Er was een klein plastic campje voor te kijmen. Zilverpapier van de Tommy's van de chocolade. En een klein stukje lijst die wat in een rudimentaire vorm van een hartje was bekapt. En een paar collega's zeiden van, dat is gewoon toeval en dat is niks. En ik heb van dat graaie foto gemaakt, naar ooms en tantes doorgemaild. En mijn moeder van, werd in bezwaar het eerste mailde een oom terug van... ik zat ook in de schoolkelder. Ik was nog maar aan een blaag, maar ik was stiekem verliefd op mijn buurmetje. En ik heb dat hartje gemaakt. En daarna moet er nog gisteren zitten. Dat is dus wel heel bijzonder. Toen ik het ding een beetje tegen het leeg hield, omdat de licht er net goed opviel, kon ik net nog een aantal letters van de naam lezen. En ja, dat zie je van die leuke details, daar kunnen we het wel kort bij. Dat is wel leuk. Heel bijzonder. Weer kunnen dit allemaal bewonderen bij de Floriade. Ja, klopt. Wie is dat voor werk? Wie kennen we dat zien? In 2010 is er een soort van omslagpunt geweest. Toen is besloten door de gemeente Venlo Arcades, die de Floriade ontwikkelt, en de Floriade zelf, dat cultuurhistorie en archeologie opgenomen wordt in de Floriade. Er is ondertussen in de Sint-Jansboerderij die op het terrein leed, die is gans gerenoveerd. Het verhaal van het gebied wordt dus een beetje verteld. En daarneven is er nog een cultuurhistorische route uitgezet op het terrein. En die cultuurhistorische route zien een aantal meubels geplaatst, grote poorten of tafels, waar audiovisuele apparatuur in is verwerkt. Waar je in 3 talen het verhaal van dat betreffende plekje kunt huren. En of dat nou een middeleeuwse vierkraal is, of een 15e-eeuwse kapel, of een 17e-eeuwse boerderij, of een prehistorische graafheuvelgroep, waar immers in is begraven, die er nog steeds in den heuvel leed. Dus letterlijk, dat kunnen we allemaal bewonderen. Allemaal te bewonderen. Ja. Dus het vele werk van Xavier van Dijk kunt je dus zelf gaan bewonderen op de Floriade tot en met 7 oktober. Dankjewel dat je hier wordt. Geniet van de gegoldsjespenning, want je hebt er dubbel en dik verdiend.